is Blondie die daar zich verstopt. En dat is Jumper. Wat ga je ook grote goudvissen? Ja, die heb ik al 20 jaar. 20 jaar? 20 jaar. Echt weer? Echt weer. Want ze binnen in 1991 in Zwolle gekocht. In Zwolle. En toen waren ze nog lietser dan dat ze nu binnen. Ja, hoe groot wien ze toen? Nou, ongeveer zo. Nou, dat is nogal een verschil. Ja, het is er zit een heleboel leeftijd en tijd en energie in. Om ze goed gezond te houden. Is dat het geheim? Ja. En vast en zeker eten, of niet? Gewoon goudvisvoer. Zit er groeimiddel erin of zo? Nee. Dat is gewoon... Gewoon wat de lietse goudvissen krijgen. Ja. Ja, ze... Zou net echt honger, of wel? Ja, Blondie is wat dat betreft nog wel een beetje lui die wacht krijgt dat het naar beneden taak komt. Met toch hele saaie beesten, of niet? Nee. Hij wordt elke keer nog eens wat oors, dan zetten ze achter elkaar aan of dan zit er in de ene kant van het aquarium in een oor aan de overkant. En zo zit ze dan met je bijna in de planten om te verroetsen of dan op de bodem en dan in de oppervlakte van het aquarium. Dus het is elke keer weer oors. Maar ja, ik is net zo protten maar je vis dwang, ik is er net in mij erin. Nee. Nee, maar het is wel van als je zo een beetje gestrest bent, pak ik gewoon een bak koffie, ga ik voor het aquarium zitten en naar die vissen zien en dan wil ik zo dan heel rustig, omdat die vissen ik heel rustig door het water heen zwemmen. Is er vaak zijn voor? Ja, elke dag wel, soms een uur, soms wel eens 2 uur. Dan is het vrij. En dan zit nou dan ik wil eens even de stoel even op een massagestand, dan zei dat de vis te zien. Oh, dan was ik nog een massage staan op een stoel. Ja. Ja, maar daar weer die al. Ja, zo kan ik echt even helemaal tot rust komen. En dan ik nog even lekker massage voor de spieren en rug. Ja, dan heb ik niet meer de wijnsje. Goeie. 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 Wat ben je hem onderaan? Ik ben aan het skelterrijden met mijn zoontje. Wist hem? Ja. Mooi werk. waagvraag, hè? Sanje? Mooi waagvraag, hè? Ja, om te skelterrijden? Ja, ja. Ja, droeg waar. En doe je dat wel gauw eens even? Ja. Goed voor de beenspieren, hè? Even een blokje om. Ja. Zo staan er ik bij, dus? Ik kwam voorbij rijden. Het jonkje zit bij mijn zoon in de klas en zei wel een keer in elkaar. En ik wil er even praten hoor. Even praten met mij op een skelter. Ja, wees. Of woon je stiekem er ik even op? Nee. Dat maakt me niet. Oké. Oh! Was ik voor die Sjen? Dus je meneer net, je ging altijd de skelter? Ja. Vaste prik? Ja, hij had eerst al een jeetje gekregen en nu kunnen we met skelteren. Juist. Nou? Auw! En ik nog een echte politie skelter. Maar ik ben nu 6. Oké.
Dat is mooi. Ja, maar ik sta toch wel even filmen. Nee? Ja, wil je er wat ongemakkelijk van? Ja, ik vind het maar niks. Oké. Goeiedag, wat voor collectie binnen we hier? Een spaarpottenmuseum met arenden, bergen, olifanten, moezen, katten. Je mag wel even op de vastking komen. En hoe is dit zo kwam? Ik was conciërge bij een bank in Burgum en er werden ze in fusie gegaan zo mij en toen kwam ik wat spaarpotjes in en zo ben ik begonnen. En dit is het resultaat ervan. Ja, want hoeveel spaarpotten zullen je al net? Je bent rekening met 3000. En wat is hier nou zo mooi, hoor? Want ik ken wel mensen die biggelikse passeels verzamelen, maar spaarpotten daar heb ik nog nooit van jet. Nee, maar ja, dat is kwam terug mijn werk, kan je zeggen. Zo ben ik er gewoon kwam. En dan werd het een soort verslaving, hè. En zit er ook nog wat geld in die potjes? Nee, dat kan je wel lijken, die moest ik ook om dat spel te kijken. Ja. Nou ja, je zo'n denk ik dat je goed bent in het sparen van spaarpotten, dan ben je misschien ook goed in het sparen van... Ja, maar ja, dat valt je daar net aan, hè. Maar één ding heb ik wel dat ik hier omstap. Ik heb wel het gevoel dat ik heel voorzichtig wezen mag. Dat mag al, want het zit eens te vol. Het is echt te vol. Je kan kon hij net over zeggen dan, maar... Dit spel is meer dan 100 jaar oud. Die heb ik van oude meisjes gekregen. Dit is iets heel aparts. Kijk, we zien. En hoe zijn er gooit bijna misschien voor te krijgen. Dit heb ik gekregen. Hoe scheep ik het spel? En dit heb ik gekregen. Dat komt uit Indonesië. En dan denk ik wel eens, ja, wat dokken nou nog mij? Ook in je vind die het echt belangrijk bij had. Maar ik geloof er niks van dat je samen even naar stond vandaag. Nee, dat is net zo ik zeg, maar dat mag gauw van houden. Nee, dat moet echt mensen werden die het echt liefhebberij hebben. Dan mag je er eerst eens even goed mee om tafel. Dat mag je alle bereiken niet. Maar er zit voor een kapitaal in, dat kan je wel lijken.